Twa loeren ontsteane als twa klanken om elkaar plakst. Beer, roos, stien, oeren, freun, preun. Een twaloed had altijd klam. Oorskruw van kwatter. Amerika. Amerikaansk. Structuur. Structureel. Brekking komt voor als de nijs van twaloed een dubbel bijloed stiet. De uitspraak verhoort dan ek. Jemmer, door, dwarken. Stien, stientje. Peel, pjeln. Stoel, stwoon. Trijeloeden bestaan ek, liek als UOI, in Moike. Klik hier voor meer taalschetsen.